Du musst het schrijven. Du musst het aannemen. En dan gaat het. Kannst du dir einmal kort vorstellen? Ja, ik zie Margarete Federer. Ik zie in Rusland geboren. Ik was 1 jaar en 7 maanden als we Iran gingen naar China. Okay, dann bist du nicht an 1930 gekommen. Nee, we kwamen 2 jaar later. Ik was 1 jaar en 7 maanden als ik terugvoer. En 3 jaar als ik hier aankwam. Ah, okay. We blijven in China. Ah, so lange bleib je in China. In Garbin, ja. Und dann, wo siedelt je an? Dan woonden we in 15. Und wo hast du deine Schulzeit verbracht? Meine Schulzeit. We trokken nog eenmaal naar Barranquerita. Heeft u dat een begreep? Nee. Nee? Wo ist das? Nou, dat is niet zo schrijnlijk wie het op van Volendam. Okay. Ja. Om Paraguay-Fluss, aan de nebenarm van Paraguay-Fluss. Als dat hier so schwer deed, Ja, dann einmal was hier. ja. Paar kon hier niet. Die was hier niet voor die. Und dann nach Philadelphia. En dan trok we neer. Du meinst van... Von Barranquita dort. Nou nee, dan trok we naar Friesland. Okay. Ik heb 30 jaar in Friesland gewoond. In Friesland hast du dann zur Schule gegangen? Ja. Wo wir dat da an der Schule? Wie er viel an der Klasse? Wie wir 2 Klassen, nee, 2 Klassen, nicht Klassen, Schule in ganz Friesland. 2. En die deelden zich dan, die Schule deelden zich dan in. De Schüler. Ah, okay. Dan weer we veel aan een klas. En dan daar bij de 6e klas en ook ergens naar Zentralschule gegaan? Nee, ik heb niet Zentralschule, ik heb Bibelschule gegaan. Wat deed je dan door de dorpsschule? Moest je thuis helpen? Arbeiden. Wat werd in Friesland je arbeid? Deed je de akkeren, maaltje? Wie deed niet maaltje, wie deed niet akkeren. Dan dat we moesten eerst maar alles ruiden, eer we wat doen kunnen. En dan zijn overal ruiden, dat is zwaar. Zo'n boom. En die moesten dan je afgehakt, gezocht ook. We hebben verschillende doen. We hadden maar een paar en wie meisjes, wie 3 meisjes. En dan deden we daar dat rijden maken. Hoeveel hadden we überhaupt? We hadden gar niet veel. Dat we daar veel vruchtbarer als hier. Ja, ja. En bos. Maar niet op komp. Nee. Dat 5 plus alleen op de bed. Wie daar zat, wie dan nog, dat helpt nog. We trokken dan, wie weer am Anfang weer de Frieslander alle op een komp. En dan waren ze en dat helpt nog. De ergens wat planten, dat helpt nog. En dan trokken ze, waren ze en dat een bos beter. Dan trokken ze een bos aan. Du hast dann auch deine Jugend verbracht. Bin je einmal so eine Gruppe, wo je opkomen? Ja, ja. We am Anfang weer we Tjenja. Het meeste weer we meisjes. En speelden top. En dan waren we jugend. Dan het eerste zongetje gewoon. Ben je ook church, gemeente? Oh, bij ja, zei ja. Breide gemeente en niet gemeente. Kannst du dich noch ein bisschen erinnern, wo Gott die Europa heeft, wo die de Wunsch weer te bezieren? Mijn wunsch is van, ik heb me ganz jong bezierd, zeg mijn ma. Ik kan me daarover niets meer van denken.
Dan hadden we mal na bezoek, huisbezoek. Dat waren immer 2 onkels, keine tante. En dan vroeg hij mij ook of ik becheerd werd. Dan zei ik nee. Weil ik mij dat niet denken kon. Ja. En dat zei mama nog her. Zei ze, du bent becheerd. Du zit, du leeft dat alle en ik kon mij dat aber niet denken. En dan zei ik nee. En dan dacht ik me zo, maar waarom ze mij dat vroegen, was ze die dan niet nu becheeren? Die vroegen nog. Dat schokkeert me zo. En zo heb ik dan geleefd. Ik werd becheerd, maar ik wist dat niet. Aha. Dat weer nog als kind, ja. Ja, ja. En dan kwam dat lot aan me weer aan, maar zo. Nou, ik moest me nog becheeren. We hadden een onkel bij ons, een prediker. En die was in de jugend ziemlich wild geweest. Dan hadden ze zich becheerd en we schreiden dood in de dag, alles. En zo zullen we ook. We zullen dat alle weten. En ik wist dat aber niet. Also, wat zal ik nu? Daarvoor kon ik me niet sloten. Vielleicht wist je dat niet. Ja. En dan zei ik me, hier komt, dit nächste moet je vader einer van Canada, een prediker, en die vader allemaal op. Daar word ik nog verder wonen. Dat deed ik dan zo. Ik ging toen naar verder en we waren nog meer door taub. Ik dacht, hij wilde nog iedereen op poort nemen, maar de nam niet, dat we dan zo, voor allem beet hij dan. En dat is dan, dat nam ik aan. Vandaar heb ik mijn bekeering. Dan leid ik me ook tafel. En ik leef dat ook. Dat Jezus me de zonde vergeeft had. En zo dan dat leven weer. Dan komt dan in de jugend en die vriendinnen, werden die ook bekeerd? Die weer, met die leid ik me tafel. Ah, oké, dat leid, ja. Niet met allem, maar met een paar. Ja. En dan, en die gemeente hast ook met je arbeid en de jugend? Nou, ik had zeer veel zin dat je houden. Had je een schijn met je arbeid? Ja, dat ging me schijn. Geschichten vertalen, zingen met denen en zo uitvlugen maken. Ja. En ergens waren dan ook jongens daar en dan kijkt man ook naar jongens. Hast u daar die man geleerd? Ik probeerde hem niet in jaar aanramen. Aha. Nee. De breider van het dorp, van de gemeente, die kwartierde den bij ons aan. Oh, wat weet dat dan voor een? Wat deed je daar? Wat deed Bibelschool gaan. Bibelschool. Dat weer een immigrant, Willy Mottes. En die zal hier naar Bibelschool gaan en dan wilde hij ook dan weer arbeiden. Ja. Hij was een schuster en ook een handarbeider. En zo leerde hij ook taub. Hij kon niet schrijven. Hij was een Rus. Niet een Rus. Maar van Rusland, hij had geen dorpsschool gegaan, Duits. Dan zullen we over in de Bibelschool nog de Apostelgeschichte lezen. En dit dan weten en dan wordt hij ons afvragen. En dat wil hij ook. Die zal dat ook. En die kon dat aber niet. Die kon dat niet alle lezen. Dat is hem te zwaar. Wie hij dat niet geleerd had. Ja. En dan hadden we dat zo. Dan zaten we top om das. En ik las ver. En hij leerde zich dat dan van hartje. En dan weet ik nog, dan kwamen mijn vrienden van Nova Huis. Nou, zei ze, du zult maar oppassen. Voor Willy oppassen, ja. Dan zei ik me zo, dat braucht ze mij al niet zeggen. Dat wil passiert. Dat wil passiert, ja. Okay. En dan hebben we ons ook bevrijd. Daar in Friesland? Ja.
Und als je dann befrieden, habe je dort dann frisch angefangen in der Wirtschaft oder? Dann mussten wir erst ein Jahr bei uns an einer Mädchenstube wohnen. Oh, Stell dir das vor. Das ging nicht schön. Nee, dat leuk. Und dann Willi, der jammer Schwester. Und Willi hat auch keine Geschwister oder Eltern oder was? dat had de alle. Der hat de Mutter in Russland und die Schwester in Russland. Und der Vater, der wir, sein Vater, der wir angebracht. Der Vater und sein Onkel und sein Opa. Die waren aan een wandje staan. Nee, ma ook. Oh. Die was ook aan een wandje staan. Met Willy op mijn arm. 2 maanden oud wie hij. En die mocht nog zo veel aan Duitsland aan. En die de andere ook. Plus man, hij blijven even. Ja. Waar dan, als je in bevrijen wil, ook polterovend gevierd en zo? Ober, krijgt zo. Nog veel dollars hier. Ah ja. Sehr schön. Wie de Polter wohnt. Und wie befrieden an 2 Paar. Oh, Meine älteste Schwester und ich. Ja. Und dann hat wir jeder an das. Dat wir, man sagt sich, das Paar sollte hinter dem Dash. Und dann wird gepoltert. Das Geschenk gebracht. Was jeder dann will. Und dann hadden we dan 2 tassen, niet witte tonijn. En we kregen meest hetzelfde. Een aan de andere bloos. Ik had aan de zinnerschool geschaft. En mij gaven ze dan van de zinnerschool uit nog. En Justa had een krankenhuis geschaft. En een worstchurch. En dan zou ook nog bij de geboorte geholpen. Dat kreeg ik dan vandoor. Dat we dan verscheidenheid. Maar ik schreef mestelijk. En als je dan 1 jaar bij die Eltern gewohnt hadden, wo je het dan had? Dann haben wir ab Noberschaft, dort wir nicht weit auf, wir haben uns ein Viertel gekauft von unserem Paar. Und dann trocken wir durch. Haben wir ein Haus gebaut und trocken durch. Nein. Aber dort wir so aus waren wie ein großes Fest feiern worden. Mal allein? Mal ganz allein. Und da hat die Mann dann als Schwester gearbeitet? Da hat die Oberblaus auf Schwester gearbeitet. Nicht aus Alderweiler. Das kann er nicht. Er soll dann eine Protest tragen und das wird heute. Das dann immer verhetzt alle. Und wanneer kom je dan terug naar Philadelphia? Und dann, wie wir da, als wir unsere Arbeit hatten, wir hatten ja andere Kinder wieder gestorben. Und als wir Arbeit hatten, da wir meist 3 Jahre. Als wir dann noch kommt Dr. Schmidt, nach Friesland. Und der Willi Meide von 4 Kilometer entfernt. Okay. Ja, der Meide im Dorf. Und dann fuhren wir dann durch, trocken durch. Muss ich hier dann alles verscheiden. Am Anfang dachten wir mal so, als wenn wir ein halbes Jahr heim sein und dann würden wir noch kommen. Aber das ging nicht. So, die Mann soll dort die Schwesterie übernehmen? Ja, ja. Und wie lange bin je dann da? 5 Jahre. 5 Jahre? Ja. Und von da, wo ich getan habe? Und dann, Willi, der hat so sehr Angst für Lepra. Lepra. Echt nicht. Ich weiß gar nicht, warum er nicht Angst hat. Aber er hat sehr Angst. Naja, er fällt alle Wehen an. Der hat ihre Schlemsers, so eine Cheetah hier Schlemsers. Da musste er alle Wehen an der Show. Mit der Hein. Und ab einmal dann sehe ich mich so schwelen aus dieser Saal, das will ich nicht. Und wir wollen mit Arbeit nicht zurück nach Friesland, dann tun wir keine Zentralschule. Dann wollen wir zurück nach Philadelphia. Dann kaufen uns hier ein Haus.
En hier deed hij dan thuis ook wieder arbeiten met jou? Ja, der arbeitet so, kriegt wieder aus dort, bloß hier muss ich den nicht vorig. Dort muss ich den noch vorig. Nie Schau, nie Schlaren, nie Sandalen. En ook trash maken, alles. En dan deed hij niet meer trash maken. Ja, trash maken, ja. Maar niet meer dat niet. En als hij starf, wie wir aan 72 komen we hier aan. En aan 76 starf er. Doordat we niet, ik weer 46 en hij weer 56. Oh. Ja, na Adlet weer 12. Ja. En dan wat starf hij? Aan herzinfarct. Oké. Also, die waren nicht sehr lang befreit. Nee. Und dann starb dein Mann. Dann musst du die allein wieder weiter. Van 51 en dit weer aan 72. 2 jaar hij zelfs geschossen. Ik had am 24 jaar, krijg 24 jaar weer als hij starf, van dan als we bevrijd werden. Hast du zoveel tijd dat je dat konntest? Nee, ik halb. Ah, du halbst dein Mann. Ik had hem immer geholpen. Zodat ik dat verstond als hij starf, dan werd me dat ganz klar, du deed dat wieder. En kreeg je op arbeid? Oh, maar genoeg. Meer als genoeg. Werkelijk? Ja. Bloß dat weer zo schrecklich billig. Dat weer zo billig. En dan wordt niet betaald. En wer betaalt niet? Die wat ook kunnen. Die betalen niet. Aha. Ja, maar ik blijf leven, dan wil ik had je rente krijgen. Hij weer een invalide, Ja. 80%. En dan, als hij dan gestorven weer, dan moest dat voort. Moest ik dat aanrekenen dat hij gestorven weer. En ik vroeg dan aan of ik voor witwenrente krijg. Dan schrijven die mij terug, zeer aanständig. Witwenrente stond mij niet toe, maar witwenbijhelfen. En dat weer groot. Oh, oké. Ja. En Adlet, die heeft van de eerste klas tot de laatste klas, heeft hij alles betaald gekregen. Oh. Wie braucht het geen schooljaar te Dat is fijn. Ja. En dan, irgendwann, hast du den zweiten Mann kennengelernt. Ja, am 4 jaar. Nou, we zongen, hij weer 3 en ik weer am Gouwen. Wie braucht ons niet? Wie kan ons? Oké. Dat was ook een wit man. Ja, ja. Dat weer een weetman. Maar hij weer nog niet lang weetman. Dan hij in kennengelernt en bevrijd. Bevrijd. Ja. En hat het geschafft. Hij kwam hier van 15. En daar dat we dan hadden nog 5. En dat je dat al bezorgen. Van hier voor dan doorgaan. Ja. 2 maal 12 minuten. Ook schijne jaren gehad. Ja, schijne jaren gehad. Dan werd hij ook irgendwann krank. Die was krank, die kreeg darmschrift. En dan werd hij geopereerd. Dat tumor weer ganz heen af. Dat werd dan waargenomen, kon maar niet ganz waargenomen worden. Weil dat we dat te eng ging niet alles te nemen. Dan wordt er nog, blijft er nog. En dan 3 jaar am ganzen heeft hij daar rond geleden. Oh. Dan starf hij. Wo weer dat voor die? Eerste man wel was en nu had de tweede man geschreven en dat hij zegt een half jaar, een jaar. Wo fehlt dich dat? Oder wo kommst du damit klar? Na, de eerste maand, dan had ik nog niets ervaren. Geen dood gehad. Nee. Buiten de Kenia. Ja.
En dan zonk ik rauf pit am bodem. Dat we, ik weer het laatste jaar rondgesprongen. Wat je had je aardig. Die wil je ook bezorgd zijn en ik wil je die ook bezorgen. Maar dat weer zeer schwer. De tweede maal, dan wist ik al wat op mij toe kwam. Dan moet je die, aber wenn du erst einmal so unten gewesen bist, dann musst du wieder einmal abpassen, dass du nicht nochmal raufkommst. Und beim zweiten Mal dann sehe ich mir, nu warst du mit Gebet und die Menschen haben mir geholfen, besorgt und die Kenia und dann auf die Chiguna. Veel bidden. Aber immer. Ohne Beten geht das nicht. Ich weiß nicht, wo ein Mensch das ohne Beten uithält. Ohne bidden en ohne te weten dat door een herrscher Ja. je wilt is wat Ja. die helpen deed. Ja. Und dann bin ich meist 3 Jahre allein. Und dann befriede ich mich mit Hans Jats. Die erste, die hat 6 Kinder, Aha. die waren alle befried. En deze man had 5 Kinder, ook befried. En die hadden ook al Kinder. Maar de kleinste nemen die alle voets aan. Ja. Die den Appelchas nog, dan hebben ze er al bij ons alle ram. En dan woont je ook in Philadelphia hier en hij Ja. woont ook nog een beetje fans oder wat? Nee, we woonden in Philadelphia. En hoe lang hast dan met hem nog geleefd? Dat wanneer je Meest 10 weer jaar. had de krankheid? Meest 10 jaar. Meest 10 jaar. Ja, en 3 jaar weer krank. Ik meen, hij had van Anfang an zuckerkrank. Oké. Damit habe ich einmal geschafft. Ich habe am Anfang nicht, aber nachher habe ich einmal gespritzt. Dat wordt plus immer schlimmer. Ja, und dann wird ein Bein aufgenommen, wird das andere Bein aufgenommen. Aber dort schafft er meist nicht. Dann wieder sei ja ohne. Das war doch, Aan dem Zuckerlieden is hij dan gestorben. ja, ja. Dan weer de derde man was. Dann wieder der dritte war. Und dann, dort wir aber furchtbar schwer. Ich war noch, ich war innerlich krank, ich musste operiert werden. Oké. En hij wou da blijven. En dan werd hij wollte nicht, aber hij moest dan even maar naar een Pflegeheim. En ik naar Menno, werd dan operiert. Dat was ook niet slecht. En dan kwam ik terug van daar. En dan om 5 dagen straf hij. Dan moest hij weer alleen. Dan war er ganz allein. Nu zie ik 19 jaar alleen. Ja. En du hast bij het verkarten aan een huisje apart gewoond, alleen Ja. gewoond. En zij erscheint het. En nu, vielleicht 3/4 jaar, bist du hier am Altenheim. Vielleicht 3/4 jaar. Ja, ja. En hoe oud bist du nu? 93. Oh. Wat kannst du terug zeggen van dein leven? Dat weer goed. Dat weer goed. Dat weer zeer goed. Zeer schwer. Maar zeer goed. Hij heeft allemaal geholpen. Emma heeft die geholpen. Hij is zwak. Ja, dat is je ook al niet meer de enige. Nee. En ik wil ook vandaag wonen willen. Ik wil ook blijven willen. Du bist ganz rijk. Ja. Van ik aan door aan denk,
Ik heb een paar zaken nu voor kurzem nog geregeld. Nu moet het je maar afharsen. Zo wordt juist het nacht dat zo'n oudere lied. Man kan dat hier niet zeggen. Nee. Maar dat Jeff zegt, dat u dat niet. Man kan dat niet met alle mensen regelen. Dan kwam ons gemeenteletter. Dat had met de gemeente nog te doen, dat had ook met, dat is een andere zaak. Mm-hmm. En dan, als je, mij dat zoals bij de tafel. Mij plooit dat nu, als die vele maal aangevallen, 6 maal aangevallen. En schwindel. En zei ik me zo, du was zo. Nog eenmaal, ik wist ook niet of ik dat überhaupt betalen moest. Dat wist ik gewoon niet. Ik weet dat ook nog niet of dat wat neidig geweest zijn. Maar mij plooit dat, dan zei ik me zo, ik ga deze Oliver. Die is een groot oortje in de letter. Die kon die zo helpen. Die beet zo. En ik, dat is niemand meer opgedokt. Maar dan moet man dat toch wel eenmaal doen? Dat moet doen, dat ja. u ganz vrede daarover had Ja. staan, als dat was. En dat is nu waar. Fijn. Fijn. Zei Nee, ik heb zoveel gebedserhörungen gehad. Wanneer ik überhaupt, wanneer ik den Glauben nicht had gehad. En nicht die Überzeugung had gehad. Dan weet ik gar nicht, wo ich diese Zeit überstanden wäre. Ja. Dat geht gar nicht. Mm-hmm. Du kannst dat niet zelf doen. Dat moet God doen. Du moet het schrijven. Du moet het aannemen. En dan gaat dat. Dit laatste weer een wistje weet. Het zijn zeer gouden en wistje weet. Zo wel we ons allemaal aan die herinneren en eraan bedenken. Vielen Dank. Ja.